hè, films, alles te maken. Want soms denken mensen, want ik zag net ook een aantal kinderen en die liepen rond en die dachten, maar ik ken niemand en volgens mij heb ik helemaal niks gemeen met een ander. En in de Bijbel ken ik daar eigenlijk ook een heel goed voorbeeld van. Want we hadden namelijk, in het verleden was er een koning Saul. Kent iemand die koning Saul? Ja! Maar die was koning en die had een profeet. En een profeet is eigenlijk iemand die, die allerlei boodschappen van God krijgt. Soms een stem, soms ziet hij een droom of krijgt hij een visioen. En die kreeg dus een, en we hadden een profeet, Samuel. En ik heb hem uitgenodigd. Ik een beetje olie mee. Ja, ze is niet echt Samuel, maar Ruben is Samuel vandaag. Oké, okay? Is je beter? Is nu Samuel. En de profeet Samuel, die kreeg een boodschap van God. God zei namelijk, vriend, koning Saul, hij is nu koning, maar ik heb hem niet meer uitgekozen. Hij doet zulke stoute dingen, iemand anders wordt koning. Dat had je het even weten. En, ik wil graag dat je naar dat dorp gaat, en dat dorp heet Bethlehem. En toen ik het las, denk ik, hè? Bethlehem ken ik ergens van. Vindt iemand anders het dorp Bethlehem nog ergens van? Ah, ja? Van het, van Jezus en de man. Nee, daar is Jezus geboren. Op de ezel. Ja, nee, in de stal van Bethlehem werd hij geboren. Dus dat was hetzelfde. En daar moest je naartoe. Maar toen zei de profeet, zei, ja, maar als ik, waarom dan? Nou, in Bethlehem is de man, en dat is de nieuwe koning. Daar heb ik gekozen, God heeft gezegd, dat is de nieuwe koning. Ja, toen zei de profeet, ja, maar ik kan toch niet zomaar binnenkomen en zeggen, ik ga een nieuwe koning uitkiezen. Want dan wordt koning zo heel boos. Maar toen had hij een list. Weet je nog wat jouw list was? Ja, je had een list om ervoor te zorgen dat hij toch naar Bethlehem kon. Zonder dat koning Saul boos werd. En dat was namelijk, God zei ook, we gaan samen het offerfeest vieren. Dus hij pakt een koe. En hij ging naar Bethlehem. En daar kwam hij. Met die koe. Haar koe klinkt meer als een kip. Hoor je dat? Of was het ook een kip? Ik denk dat het ook een kip was. Maar toen kwam hij binnen en hij moest naar een man. En die heet Isaïe. En die had 8 zonen. Die had 8 zonen. 8. Kan je je voorstellen dat je thuis met z'n 8 bent? Ik heb 2 broers, word ik wel helemaal gek van. Dat je er gewoon 7 broers hebt. Ja, dat was dus 1 man had 8 zonen. En wat gebeurde er? Hij kwam dus aan en de profeet zei tegen Isaïe, kom maar met je zonen. Want 1 daarvan heeft God uitgekozen als de nieuwe koning. En toen kwam als allereerste kwam een hele grote sterke man, kwam die, deed Elia. En is hier iemand die een grote sterk? Ja, nou kom maar. Dat is de eerste, dus die kwam voor de profeet. Want de vader dacht ook, oh hij is zo'n grote ster, dat zal vast de nieuwe koning zijn. En? Is hij de nieuwe koning? Nee. Sorry. Jammer. Nou, toen kwam de volgende zoon, die was ook wel groot. Nou, dan hebben we nog een zoon. Levi. En daar gaan we naar de profeet. Ja, hij lijkt mij wel eigenlijk wel geschikt, maar... Ja, is dat een... Heer, is dit de persoon die u wilt? Weer niet. Nou, we hebben er nog één, kom maar. Want had 8 zonen. Misschien ben jij het dan. Was het zoon nummer 3? Nee, ook niet. Weer niet. Nou, achterin, zoon nummer 4, kom maar. Hè? Maar ook dochter, hè, want we mogen ook spelen. En dan komt zoon nummer 4. Nee. Weer niet, maar we zijn dan op de helft, hè? 4. We zijn op de helft. Nou, dan komt zoon nummer 5. Is zoon nummer 5, is dat de nieuwe koning van Israël? Spanning. Tromgeroffel. Nee, en? Ook niet. Ook nee, niet? Misschien hij. Ik dacht wel dat God mij vraagt, want 6 is nog wel... Is maar nooit, hè? Ik weet niet of het geluksgetal is, maar... Nee, het is wel niet. Ook niet 6? Ja, maar 6 is ook wel een beetje gevaar. Maar 7, dat is natuurlijk een geluksgetal. Dus dat, nou, wie is dan er...
Ja, dan kom maar, nummer 7. En, is het nummer 7? Hij heeft maar 8 zonen, dus dan is het de ene laatste. Dat weet ik niet. Maar? En? Is hem ook niet. Wat? Maar, ik zie een probleem. Oh. Want ik, en dat zag Samuel ook in de Bijbel, hij zag namelijk maar 7 zonen. De vader had maar 7 zonen neergezet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En hij zag er maar 7. Oh, dat is de laatste dus. Nee, maar hij had toch nog wat er 8. Dus er was er nog 1 over. Dus dat vroeg de profeet, want die zei ook tegen haar. Maar je had toch 8 zonen? Waar is nummer 8 dan? Waarom is die niet hier? Ja, zei hij. Nee, die was nog in het veld voor de schaap aan het zorgen. Maar zei ze, ja, maar zei Samuel, maar we kunnen niet gaan beginnen met eten voordat iedereen er is. En wist hij ook wel, nou, misschien is dat nummer 8. Ja, nummer 8, niemand zag diegene. Diegene was vaak een beetje stil en die was vaak in het veld. Maar toen zei de vader tegen nummer 8, kom maar, kom jij ook maar. Dus nummer 8, kom maar. Hadden we al uitgekozen. Is dit er echt? Dit is, ja, en dit is hem. Maar hoe heet die zoon dan? David. Ja. Dat is David. Dus ik zalf je tot koning, tot nieuwe koning, nieuwe koning. Van Israël. Dat is David. Dus David. Moet David voorstellen, jongens. Dus dit is niet David. Echt David. Nu is het ongeveer. De Davina. Nee, doe net alsof dit David is, oké? Okay? Dit is David. Je moet je creativiteit in verbeelding krijgen. Wat gebeurde er dus? Dus de zoon. Nou ja, maar de zoon die dus vergeten was in het veld. Die was niet vergeten door God. Want God zei, ja, maar het kan wel leuk zijn dat diegene daar stond. Maar dat is degene die we uitgekozen hebben. Hey, die zijn allemaal bijzonder. Dus niet alleen de zonen die ik zag, maar alle zonen waren bijzonder. Allemaal. En later... En stel dat die koning... Hij was toch ook altijd stil. Stel dat hij als koning de hele tijd taart zit te eten. Ja. Maar dat weet je niet, want dat gebeurde later nog. Want waar kennen jullie het verhaal van David nog? Want hij heeft daarna nog een veel beroemder verhaal. Wat heeft hij daarna gedaan? Weet iemand dat? Goliath verslagen. Dus die kleine jongen in het veld, die eigenlijk door God een beetje vergeten was, heeft later Goliath verslagen. Maar dat ging ook niet heel makkelijk. Want eigenlijk moest hij thuis blijven. Zijn vader zei, die 7 broers die net langs waren gekomen, gaan jullie maar strijden, maar niet jij. Jij bent nog te klein, jij kan dat niet. Terwijl hij al gezalfd was. Toen zei de vader, nee, jij kan niet vechten. En toen ga jij maar brood brengen naar je broers, die hebben vast honger. En toen kwam hij daar binnen, degene die al de cup over zich heen had, al wisten, jij bent bijzonder. Die kwam binnen, toen zei zijn broers, wat doe jij nou hier? Kom jij nou hier doen? Nee, geen taart, brood. Ik heet zwaar. Oh, ja, maar ook niet zwart. Maar ook geen zwart. Maar dat vroeg de broer, wat kom jij nou hier doen? Dat is voor een volgende keer. Maar waar het om gaat, u mag zitten hoor, dankjewel. Waar het om gaat is dus dat soms, ben je op school misschien een beetje alleen. Of wil je helemaal verstoppen in je trui? En dan denk je, maar niemand ziet me. Niemand kent me. Ja, maar en dan denk je soms, niemand ziet me. Maar God ziet jou wel. En jij bent net zo beroemd en net zo waardevol voor God. Als dat is, kunnen we nog heel even op mij letten? Dankjewel. Kan iedereen even zijn gezicht uit de trui halen? Dankjewel. Want iedereen is bekend en beroemd bij God. En dat komt namelijk omdat Jezus voor je gestorven is. En we doen iets elke keer in kerk waarin we dus herinneren dat Jezus voor ons gestorven is. En weet iemand wie dat is? Ik hoor het daar al avondmaal. Dus, nou niet, zou jij de cup zo uitdelen? Jullie krijgen allemaal een cup. Want we willen graag met jullie ook het avondmaal gaan. Ja. Maar je krijgt er nog een. Moet je nagaan. Oei.
van jou er dan erbij, hoor, in de mond. Dat is een bier. Geen bier. Dat is geen ja, we hebben hier iemand met een hele aparte Bijbel, want in haar Bijbel staat dat Jezus knieën had. In mijn Bijbel staat dat Jezus wijn had. Cola! Cola! We hebben een verkeerde Bijbel gekocht, want die was hier wat. Dat was met cola, met de maar. We gaan even. Wil iedereen die geen cup heeft, even zijn hand opsteken? Dan weten wij wie er nog een cup moet. Kijk, daarachter zie ik iemand. Want, hou hem nog even vast, want voordat we gaan beginnen met het avondmaal, we hebben misschien kinderen die al een scherm keken of niet naar voren keken, naar achter gekeken, zien dat we vandaag nog twee gasten hebben. We hebben geen kinderen. En die wil ik nog even voorstellen, zodat ze even naar voren komen. Nou, Ken, één iemand ken je natuurlijk al wel heel goed. Die ken je echt wel. Want wie zijn jullie en waarom zijn jullie eigenlijk hier? Nou, wij zijn van Healing Rooms. Ja, ik ben Ian, dit is Nuriga. En wij zijn van Healing Rooms, dus als je problemen hebt of je hebt pijn in je lichaam of je wil gewoon ergens gebed voor of je wil even kletsen met ons, dan kan je naar ons daarachter. En we lopen ook in de zaal om jullie dingen te vragen, gewoon lekker te kletsen met jullie. Maar als jullie problemen hebben, kun je altijd daarachter, daar. En dan, daar hoor ik. Dan helemaal rechts. Dan kunnen jullie even met ons bidden en dan kunnen we voor Gods troon komen en vragen. Ja, God, eigenlijk vragen voor jullie problemen en bidden. Mooi, super, ja. Dus het mag ook mooie dingen, het mag ook dankpunten bijvoorbeeld, als je gewoon dankbaar bent voor iets. Maar we zijn eigenlijk klaar voor om voor, met jullie te bidden vandaag. Dus ja, dankjewel. Helemaal, je mag hier blijven, we doen het samen. Want krijgt iedereen de bovenste open? Bovenste stukje, daar zit brood. Krijgt iedereen open? Lukt is niet, dan hebben we hier gelukkig heel veel leuke mensen die jullie kunnen helpen. Hou maar even omhoog, als je met. We gaan hem nog niet eten, hou maar even omhoog. Ja. Want, weten jullie waarom wij eigenlijk brood doen? Het is niet alleen omdat ze honger hebben. Ja, weet je het? Ja, waarom is het dan? Waarom is het dan? Eigenlijk, als we nog eventjes naar mij kunnen kijken. Hè? Als we nog heel eventjes naar mij kijken. In de Bijbel had Jezus, en dat was de laatste avond eigenlijk dat hij hier op aarde was. De laatste avond die leefde. Was die de avond voordat hij aan het kruis stierf, kwam hij met al zijn vrienden, de apostelen, bij elkaar. En toen nam Jezus brood. En die zei, dit is mijn lichaam dat voor jullie gebroken gaat worden. En die apostelen zaten, huh? Ah ja, dat zal wel, Jezus. Maar later snapte ze het vast. Want toen stierf Jezus voor ons aan het kruis. En dat bedoelde hij met, dit is een soort symbool voor mijn lichaam die aan het kruis is gestorven. Dus als jullie dat innemen, dan wil je dan je ogen dicht doen en dan voor je het beeld nemen van Jezus aan het kruis. Laten we dat proberen. Dus je doet je ogen dicht. Ja, kunnen we allemaal, dames. Dank u wel. En dan neem je het broodkortje terwijl je voor je een beeld misschien ziet van Jezus aan het kruis. Nee, maar. Ja? En was dat moeilijk? Of konden mensen wel eens voorstellen? Ja? Nou, als je dan ziet daaronder, dat is ook wat. En in sommige kerken is dat wijn. Maar ja, wij mogen hier natuurlijk geen wijn schenken. Dus het is druivensap. Wijn! Bier!
hè? En druivensap. Eigenlijk zijn ook nog heel even. Dankjewel. Want Jezus zei, dit wijn is ook een symbool, namelijk voor mijn bloed. En toen weer zeiden de apostelen toen van, ja, tuurlijk Jezus. Ja, maar je snapt het niet. Maar later, want Jezus heeft bloed moeten vloeien. Hij ging bloeden en dat deed hij voor ons. Omdat hij daardoor het ultieme offer was. En alles wat jij fout doet, en wat je fout hebt gedaan, dat heeft hij aan zo'n kruis. Hier was de vastgekeerd in de wereld. En dat is natuurlijk heel erg fijn. Daar was voeten. Ja, en hij bloedde dus. En dan wil ik even, als we nog heel even strakjes mogen vragen. Want dan wil ik graag dat terwijl jullie het drinken, dat je iets in je hoofd neemt waarvan je weet, uh-oh, dat heb ik niet helemaal goed gedaan. Of daar was ik een beetje stout. En weet dan dat door dat Jezus bloed, ben je daarvan vergeten. En is God niet boos op je. Ja, dus doe je ogen dicht en bedenk je iets waarvan je denkt, uh-oh, daar was ik een beetje stout. En dan drink je. En als laatste zou ik dan graag, hè, want misschien hebben jullie nog niet door, maar Jezus heeft echt een heel groot offer voor ons gemaakt. Moet je ogen nee hoor. Terwijl we dus daaraan heen, wil ik graag dat we met z'n allen gewoon even heel kort zeggen, dankjewel Jezus. Kunnen jullie dat? Dankjewel.